snel op de fiets stappen op, oors mist aans te let. 50 bijen uit groep 7 en 8 van zo'n 30 basisscholen dienen mij onder de dicté. Ze hier haar kwalificeert toch een proefdicté te meiden. Op zich ging het wel goed. En bij jij? Ja, het was wel moeilijk, maar het was wel heel erg leuk. Maar ik denk wel goed, maar ik weet het nog net. Van mijn gevoel aardig goed, maar we weten het nou natuurlijk nog net hoe het, wat goed is en wat fout gaan. Heel goed, alleen is soms winnen wel wat witjes en van ik dacht, oeps, hoe moest dit nou weer? De 10 zinnen van Janneke Brakels waren in een oerentijd opschreeuwd door de best Fries schreeuwende band van Friesland. En Eltsnien wie het wel is dat het dreigste wordt van de middag het wordt iedrikskunde toets weer. Iedrikskunde toets. E-D-R-Y-S, nee, K-S, K-U-N-D-E-T-O-E-T-S. Femke van Kammen uit Veenwouden wie uiteindelijk de winnaar van het Lieds-Fries dicté. Nou, Femke hier maar te zien flaters. Femke, do bist de winnaar van het Lieds-Fries dicté. Hoe viel dat? Nou, ja, ik vind het wel leuk. Ja, zit maar, kiet net verwachten. En het geheim van de winnaar? Van tevoren ben ik heel wat kunnen lezen, Friese boeken, squallen, heel wat kunnen oefenen, ja, dat soort dingen. Is het mooi misschien op squallen ik nog vieren? Neem maar wel mij.